visserijdagen hier in Haas troffen het duurt. Maar dat geldt natuurlijk voor alle evenementen in onze provincie. Voor alles wat georganiseerd was. Een schitterende dag. Oké, net al te warm, maar toch warm genoeg om er gewoon even op uit te gaan. En dat in de Simmerkleen. En die Simmerkleen die kunnen we voorlopig gewoon houden. Joen en vannacht, het lijkt droog te blijven, maar er komt wel meer en meer bewolking. Let er vannacht klaart het weer wat meer op. En de temperaturen 15 of 14 graden. De wind die komt nog altijd uit het zuidwesten, maar ik kan in het kust- en waardgebied vrij krachtig wijzen. Morgen een nice simmerdag. Er is eerst een protestzinnen en de temperaturen zullen er bij de 21, 22 graden heen. Ja, en verder in de midden meer en meer bewolking. Ik denk dat het in de midden staat gewoon oeral bewolkt rekt. Maar het blijft droog staat nou lieket. En de wind die komt nog altijd nu uit het zuidwesten en het westen mee. En die zal matig wijzen in het kustgebied vrij krachtig. Man, en Ties, ik had het vooruitzocht. Ja, dat binnen echt nice simmerdagen. Maar zo'n 21 of 22 graden. Flink wat zinnen, de bewolking is er natuurlijk ook wel. En dan komt de waasje er even achterom. Maar een temperatuur om en bij de 20 graden heen. Ja, dan is het net echt warm meer. Maar dan is het nog wel een warme dag. Dus spreken we nog altijd van nice simmerwaar. En ik denk dat die nice simmer ik nog net die is naar waasje. Maar dan moet de manje maar weer even in het waasje.